Lenen aan God. Wie medelijden heeft met de arme, leent aan de Heer, en hij zal hem zijn daden vergelden. Spreuken 19 vers 17. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. De titel en de lezing van vandaag bevatten de woorden lenen aan God. Heeft God ooit iets van ons, van jou en mij, geleend? Hebben wij ons ooit gerealiseerd dat er in de behoeften van anderen een direct verzoek aan de hemel ligt om een klein beetje van wat wij hebben? De Bijbel veroordeelt de houding van het verwaarlozen van de armen, wat we vaak doen door vrome woorden te gebruiken zonder iets voor hen te doen, Jacobus 2 vers 14 tot 17. Zelfs Galaten 6 vers 10 vraagt ons om goed te doen aan iedereen. Er is geen garantie dat wij onmiddellijk antwoord krijgen. Toen Jezus zijn volgelingen echter leerde over zijn wederkomst, zei hij dat we beloond zullen worden als we onszelf in zijn naam aan anderen geven, Mattheüs 25 vers 34 tot 46. Voordat we verder gaan met het bespreken van Gods aanwezigheid met degenen die vrijgevig zijn voor de zwakken, nodig ik de heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de prachtige familie van de leeftijd, Kiesje, Battera Kasi te vergezellen om de volgende lof te uiten. Als je de Heer dag en nacht aanroept, mijn hart wordt vrediger. Ik hoop dat God hem vanavond zal zegenen. Als je in God gelooft, zegent God je. Als je roept en God is in je hart, ik kan de zonde overwinnen. Ik hoop dat God hem vanavond zal zegenen. Als je in God gelooft, zegent God je. Als je wacht en God is met je, mijn vuiligheid is gezuiverd. Ik hoop dat God hem vanavond zal zegenen. Als je in God gelooft, zegent God je. Een vader gaf zijn zoontje 50 cent en zei hem dat hij ermee mocht doen wat hij wilde. Toen de vader later naar het geld vroeg, antwoordde de zoon dat hij het aan iemand had geleend. Aan wie heb je geleend? Vroeg zijn vader. De zoon antwoordde, ik heb het aan een arme man op straat gegeven die er hongerig uitzag. Oh, wat een dwaas. Dat geld krijg je nooit meer terug, zei zijn vader. Maar goed, de Bijbel zegt dat wie aan de armen geeft, leent aan God. De vader was zo blij met het antwoord van zijn zoon dat hij hem nog eens 50 cent gaf. Kijk, pap, zei de zoon. Ik had al eerder gezegd dat ik mijn geld terug zou krijgen, maar ik had niet verwacht dat het zo snel zou gebeuren. Beweegt de geest van Christus vandaag in ons hart? Worden wij ertoe bewogen om vrijgevig te zijn tegenover anderen? Amen. De inspiratie voor vandaag is, we kunnen geven zonder lief te hebben, maar we kunnen niet lief hebben zonder te geven. Gusti